Zanstroot. Waar onder andere ook het leger des Heils zit. Goedemorgen! Dag jongens! Ja. Nou, dit is nog eens... Weg, hè? Ja. Hallo. Hoi. Hallo. Ah, Eventjes aan de kant. De brood heb je naartoe gestuurd, joh. oh. Want? Wil ze er niet dan op? word ik overal herkend. Er wordt overal gekend. De brood heb je naartoe gestuurd. De vrouw? Ja, Die kumpie wel eens, ja, dat Kumpie klopt. nou, Dat wat doe klopt. Maar zit je Dukkerboete? Ja. Als het een beetje weer is? Ja, Ja, dat is ook het heerlijkste. Dat zuurt ook iedereen. dat Zo klopt. wensig hem, hè. Maar is het zo rustig dan? Dat je... Ja, dat kan ze nooit bepalen. Dat is het druk, dat maar niet. Elke dag anders. Maar dat maakt het denk ik wel leuk, of niet? Tuurlijk. Iedere dag anders. Dat is een uitdaging. En dan komen er gezondheid. Oeh, wat kiekst ik boos. Dat is een Poolse. Ja, ze kan wel lachen. Jawel, toch wel. Hey, en er is redelijk wat aanloop, want er komen mensen bij jou koffie drinken. Dat moet hier boven. Wie woont hierboven? Lekker. Oh, Ja. Gezellig af en toe, hè. om even samen een tasje koffie te Ja. drinken. Minstens 1 keer per dag. En ziet je familie van een? Of? Nee. Nee? Ja. Dus zit ze gehuurd hierboven. Ja. En dat bevalt goed? Ja, zeker. Ja? Best van Nee, ik moet heerlen. Moet heerlijk. Ja. Oh, dat huurt ze niet echt. Nee, ik zit hier al sinds ik 9 ben, dus... Ik moet net zeggen, dat klinkt zo venloos als een klakske. ja, goed aangeleerd, hè. Ja. En wie best er van Heerlen in Venlo gekomen? Nee, anders. Die gingen verhuizen Ja. en toen ging ze tegen mij. Ja. En dan woont ze alweer hoeveel jaar in Venlo? Ik ben nu 29, dus Ja. Dat kan ik zelfs nog goed tellen. ja. Dat is wel uur de doef niet, hè. Dat weet ik niet. Wat is de gemiddelde levensverwachting van een doef dan? 4, 6 jaar. 4, 6 jaar. Ja, en zeker bij postdoeven. Hè. Als ze Ja, niet ja. goed genoeg presteren, dan gingen ze in de doevensoep, hè, geloof ik. Ja, hè. Ja. Wie ziet jij in dit wereldje terechtgekomen? Oh, dat doe ik al te lang. Ja? Altijd eerst rommelmeerd. En dat nog weer een keer. En dan kon je maar toe zitten. En dat is maar wat enkelingen. Dus Aanklungelen, hè? ja, gewoon wat een hobby. Maar dat is wat wie doet uit de hand gelopen. Bent je dat nou? Ja. Als je bent, dan laat zussen en van nou. Dan komt die vrouw ook af en toe. Ja, ik moet het tot mijn schande bekennen. Nee, helemaal niet. En ik ben ook wel eens 1 keer of 2 keer ben ik mee geweest. Ja. Maar toen zoet je niet boeten. Nee. En we reden hier nou langs. Ik vond dat zo'n leuk tafereel. Tasje koffie drinken, boeten, gezellig. De bovenbuurvrouw. Wanneer gaat het naar school? Dat is mijn oppaskindje. Dat is nog leuker. Ja. Dadelijk mijn eigen kindjes holen, hè? Oh, wat is Suske? Emilia zegt niks, hè? Nee, is het geen proter? Nee, niet bij anderen. Gaan we naar Ilias? Ja? Gaan we naar Ilias halen dadelijk? Ja? Wat heet het, rozijntjes Ja, of zo? rozijntjes. Wat dat betreft is er niks veranderd met vroeger, hè? Nee. Hè, de rozijntjes voor de kleintjes. Nee, Dan altijd even lekker. net in de stad gekregen. Maar wat huurde ik ook nou zeggen, is ze een Poolse? Ja. Zal ik het hier zetten? Ja, zeg maar neer, ja. En wie had ze? Amelia. Amelia. Ik ben in de blik. En wie kunt een Pools kindje Ik ben bij... gasouder hier toe, is hierboven. Dan moest ze natuurlijk ook weer aan allerlei eisen voldoen, denk Ja, ik, ik hè? heb gewoon diploma en SPE-diploma. GGD komt langs. Of het allemaal wel Ja, of het hygiënisch veilig is. veilig. En Ja. Mhm. Heb ze er veel voor moeten doen, voordat het
Nee, eigenlijk niet. Ik heb alleen omdat ik 2 trappen heb, één heen naar boven en dan naar de sloopkamers, heb ik allemaal spieden bij de trappen moeten zetten. Maar voor de rest, ik heb ook zelf kinderen, dus ja, automatisch moet dan alles goed zien. En wie oud zijn die kindjes? Ik heb een van 2 en een van 5. Oh. Ja. En die zitten hier in de buurt ergens? Ja, hierachter bij Kleurik, Even denken. bij de Witte Kerk. Oh, bij de Witte Kerk? Ja. Ja. Oh, dan kent ze te voet heen of niet? Of Ja. met fiets? Ja, ik moet de bakfiets van liggen er zelfs af en toe lenen. Als ik die kindjes allemaal heb, dus ja, ideaal. Ja, want volgens mij zit hier ook de soepcentrale van Liggen de Zeils. Nee, die zit hier niet. Oh, die zit hier niet? Nee, hier hebben ze een winkelke. Oh, een winkelke. Ja. Ja. Maar wat dat betreft, hebben ze het goed voor elkaar dan, denk ik, in de buurt of niet? Jawel. Hè? En een goede onderbuurman. Ja. Het Liggen de Zeils, dit ligt een bakfiets. Het is geen elektrische, hè? Jawel. Oh, toch? Ja. Oh. Maar toch is dat is ook nog zo, ja. De begin altijd. Maar ik neem aan dat de kindjes dat leuk vinden in een Ja. bakfiets. Ja. Alleen zien ze rustig, maar als er met 2 man in zitten, dan. Och. Ja, maar daar zitten gordels in, hè? Ja. Ze zitten erin, hè? Maar kan de stem. Dat zijn even groot gevaarlijke dingen hoor. Nee, maar dat... Ment je dat nou? Ja. Hoezo? Ja, dat moest ik toch leren. Als Ik heb er één dat dag nog moeten niet- oefenen. Serieus? Ja. Ik moest een rijpapier te krijgen. Ik heb ze niet geluiven, maar ik ging. Hoe lang heb ik hier geoefend? Ik zeg, ik kan het niet en ik stop ermee. Het huil. Ja, een beetje. Ja, ik vond het eng in het begin. Dus als ze niet doet, kieks, dan kan ze omslaan met zo'n ding. Ja. Ik moest wel gewoon normaal fietsen. Maar nu ga je dat als vanzelf. Ja. Is dat? Het is heel lekker zacht. Maar ja, daar zal het wel niet aan durven te komen van. Dat is een hondje. En waarom moest zich dat hier, gastouders zien? Ik heb mijn diploma heb ik 6 jaar geleden afgemaakt. Ja, en daarna ben ik eigenlijk zelf zwanger geraakt. Ja, dus. En ik dacht van, ik ben moeder, dus ik wil lekker toezien met mijn kinderen. En na 4 jaar dacht ik van, ja, nu wil ik toch eigenlijk wel weer iets gaan doen. En toen dacht ik van, ik wil toezien en ik wil toch ja, met kinderen werken. Ja, dat is de ideale oplossing. Het klinkt als het perfecte pleetje. Ja, zeker. Hoeveel oppaaskindjes heeft ze? Ik heb er nu 2. Ja. En dan hebben ze de week aardig gevuld? Ja. Ik had er eerst nog 2 bij, maar als ze die eigen kinderen plus dit, ja, dat wordt toch wel een lekkere bende. Hoe gaat dat nou als er, bijvoorbeeld de mama van Amelia, hè? Ja. De mama van Amelia, die is nou, Mappie, die is nou werken. Ja. Is dat in het begin, want als het mijn kindje zou zien, en dat is denk ik heel logisch, dan moest natuurlijk wel een goed gevoel hebben bij de gastouder in kwestie. Ja, maar ja, dan kunnen ze eerst eens in gesprek en zo. En dan kunnen ze beslissen van, oh, kijk, ik vind Nicky bijvoorbeeld, mij dan, ik vind hem wat of ik vind hem niks. Dus keuze er zijn best wel veel gastouders. Is het ook wel eens voorgekomen dat mensen dan uiteindelijk besloten om niet hun kindje te doen? Ja, en die kwamen op Blierik en dat vonden ze te ver fietsen. Maar dat wisten ze van tevoren toch? Ja. Ja, Zo. ja, Oké. ja. Ja, Maar dan ben ik heel makkelijk in, dan ja, prima. even goede vrienden. Ja, succes verder en dan, ja. Is het nou zo dat die mensen 's morgens heel snel een kindje komen brengen en ook heel snel wat komen halen? Of Nee. bouwt ze nog iets op? Die elders wat ik eigenlijk heb, altijd even praten. Af en toe moest het gewoon afkappen. Van, sorry, ik moet nu weer verder. En dan, ja. Is wel leuk. Ja. Ja, dat is 4 dagen per week bij me, ja. Dus ja, dat is echt kind aan hoes. Is het, merk ze dat het voor haar niet soms dan verwarrend is? Omdat ze is veel bij dich. En dan komt mama weer en zo. Nee, maar de merksbouw. Toen ze dan bidden tot het nog meer zit, die moeder. En dan zit het Nicky, Nicky, Nicky. En dan heeft voor de deur, dat het eind 2 seconden. En zodra de deur dicht gaat, is het weer stil. Dus echt zien, ja. Zien tafereel elke dag. Maar dat is natuurlijk ook met kindjes in die leeftijd als ze naar school gaan. Hè? Ja.
Als ze mama nog zien, dan is het even van... Ja, zodra de deur dicht is, dan doei. Hè? Wat zijn de leuke dingen die je samen doet? Alles. We doen alles. Alles is leuk. Met haar? We hebben net samen gewinkeld in de stad. Met z'n tweeën. Hè? Hè? En dan gaan we Ilias halen, hè? Grote vriend. Waar is Ilias? Is dat die jongste? Ja. Van tweeën? Ja. En dat zien echt... Die zien onafscheidelijk. Die zien, Mensen dat nou? die zien Ja? goed zo samen, ja. Dat is echt... Ilias en Amelia. En om 2 uur moeten we de andere weer gaan halen, hè? En wie communiceren die twee met elkaar? Ach, die redden zich. En die leert ook echt Nederlands nog, hè, bij mij. Dus, Het mes snijdt aan twee kanten. Ja. ja. Ja, ja. Vinger de neus altijd. Die namen komen opa, hè? Ja, ja. Ja, dat is opa Henk. Opa Henk. Weer is opa Henk. Ja, dat is Oh, opa dat is het, Henk. ja? Ja. Die van mij zeggen ook opa Henk. Nou, van klein zo ver al. Ja. En mogen die kindjes dan ook bij jou in de winkel een beetje rondstruinen? Of liever niet? Wel, joh. Ja? Ik heb er geen moeite mee. Maar dat is... En dan zegt ze, oh kijk, leuk mama. Doei, lopen ze naar binnen. Ik zeg nee. Ja, niks zegt dat wel ja. Hè. Mama zegt nee, opa Henk zegt ja. Oh, dus mama Nicky moet af en toe een beetje streng zien voor Ja. opa Henk, dat er niet te veel meegeeft aan die Ja. kleintjes. Ja. Ja, die van mij die weten dat nu. Hè. Opa Henk zegt toch wel ja, dus... En ja, door eigenlijk met de oppaskindjes om te gaan, is dat voor die kindjes van dit heel normaal geworden. ja. Dat ze niet als concurrentie zien, maar... Nee, de jongste, dat jongske, dat meisje trekt zich wel meer terug. Maar dat is ook vief, hè. Dat denk van, oh, je ziet kleiner, dus ik doe mijn eigen ding. Hè? En dan gaat ze dadelijk Ilias halen. Ja. En die dochtertje van 4, wie heeft die? Zara, dat is om 2 uur klaar, dus dan kunnen we weer terug. Maar dan neemt ze, als er een oppaskindje is, neemt ze oppaskindje gewoon mee. Ja, ja. Ja, en tussen de bedrijven door even Alles winkelen mee. samen. Ja. Domme. Leuke baan, Nicky. Ja, zeker. Hè?